De expositie is troch en voor Veenzenen. Ik ben er gastexcursies bij gelijks van ondernemers en middelbare scholen. Voor ons is dit een heel bijzonder project. In die zin van dat het eigenlijk niet afwijkt van wat we normaal gesproken in scholen ook doen. Dus we brengen deze tentoonstelling naar scholen en zorgen ervoor dat scholieren zelf de rondleidingen verzorgen. En dat is eigenlijk ook wat we in gevangenissen doen. We hebben een aantal gevangenen opgeleid tot gids van de tentoonstelling. En die gaan ook met de mensen langs de borden, zoals we die hier ook zien. En vertellen daarbij ook extra dingen dan de dingen die hier op de borden staan. En het mooie is ook, doordat deze mensen op zijn geleid, ze leiden ook hun medegedetineerden rond. En kunnen daardoor ook met elkaar in gesprek gaan over de thema's uit deze tentoonstelling. Want Anne Frank is net het enigste onderwerp. De expositie gaat ook over vooroordelen die het joet dij libje. Van de expositie binnen 8 Veenzenen opleiden te gids. Bedoeld om het boodschap zo goed mogelijk over te brengen. Het werd mij gevraagd en aangezien ik dat eigenlijk toch wel opensta ook voor te leren. Het is ook een leerproces voor mij geweest. Hè. Ik krijg er ook een diploma van, een uitreiking. En ja, gewoon om mee te werken. Omdat ik vind eigenlijk vanuit mijn naast dat er al dat discriminatie een beetje moet stoppen. En dat we allemaal gelijk zijn. Hè. Dat we ook heel paars of groen zijn. Einde van de dag zijn we allemaal mensen natuurlijk, op wat voor manier dan ook. Een expositie, hoe Anne Frank in Veenzenen is, zag je net alle dagen. Van de Anne Frank Stichting, daar liep wel eens een achterliggende gedachte. Wat het natuurlijk ook bijzonder maakt is dat gevangenen op een aparte band hebben met deze thematiek. Omdat zij net als Anne Frank ook opgesloten zaten. En dat moet je niet één op één vergelijken met elkaar natuurlijk. Dat zeggen we ook altijd bij de training tegen de gevangenis. Maar wat er met je gebeurt als je gevangen zit of als je opgesloten zit, dat lijkt wel een beetje op elkaar. Dus over dat soort dingen wordt er gereflecteerd bij de training. En dat is ook een onderdeel van de gesprekken tijdens de rondleidingen.